Ani amaturu sahoro taue Dewa onita mene mana ete Mani Sahoro sakawanui Aua manakure sosahue Reia noyere rihusa Pusu alepani mahari Takalekawa sabumono Auatio na usawa kutuseka Sahoro sakawanui Aua manakure sosahue Rea noyeret rihusate Takale kawasapumono Auatio na sawa kutuseka Ausilini autu Sahoro sakauwanui Aua manakure sosahue Rea noyere rihusate Sahoro sakauwanui Aua manakure sosahue
en heren, ik vraag u even om aandacht. U bent in de kerk, dus vaste stilte graag. Kalau dia mau, Oh, nanti aku yang keluar. Ja, maar niet dat we dan daar komen en hier Wie hier? mensen van de straat. Ja, jullie kunnen ook daar zitten. Tante, oom, Oussi, bom, laat-moi basudara. Laat-moi basudara di sini di gereja di Els, waktu acara tanda peringatan Maluku in Els. Nou, we hebben niet gedacht dat het zo'n volle zaal zou zijn en dat doet ons genoegen. En ik heet daarom ook speciaal de ouderen om Otto en tante Paul Sapelette, tante Lien Amuhelu, tante Jos Passanea, tante Kaatje Tubraoni, tante Sana Halmadu, tante Fien Mikiulu, boem Marcus en Usi Agnes Tosuta, Usi Truela Nina, tante Annie Koerlea, boem John Manusiba, tante Non Sarkori en tante Rita Saitaki. Dat zijn toch wel nog even de ouderen onder ons. En ook welkom aan onze burgemeester mevrouw Hoijten-Groenbos. U bent van harte welkom vandaag. Samen met uw staf en onze kolonel-commandant van Bronbeek, Gerard van Kuijk, samen met de kapitein uit Van Grevenbrug, ook van harte welkom. En hartelijk welkom ook voor de runners bij de kruismacht. Dat zijn de mannen met de rode shirts. Die zijn normaal in grote getalen, maar voor vandaag moeten zij splitsen met andere herdenkingen. En daarom zijn ze hier wel met ons. En dan zijn we ook heel erg vereerd.
U allen wordt verzocht om na de dienst te blijven zitten, te luisteren naar de mededelingen. Vandaag ben ik, en dat doe ik heel graag, ben ik uw gastvrouw en dan kom ik regelmatig terug met allerlei mededelingen gedurende de dag. En een dag die wij niet zonder God kunnen beginnen. Wij zijn onze Heere God ontzettend dankbaar voor hetgeen Hij ons heeft gegeven. De gezondheid en de liefde dat wij hier bij elkaar mogen zijn. En dan vragen wij Hem zeker in deze korte dienst om zijn nabijheid. Biar to rame-rame talikton simboli lupa to Tuhan. Ja toch? Ik wens u allen een gezegende dienst samen met Domina en de Vredes die het woord zal doen. Dank u wel. Ik vraag iedereen om te gaan staan en we openen deze dienst door het licht te dienen aan de India. Tuhan punya maksud. Hadirin sekalian, laten wij bidden. Goede God, vandaag zijn wij hier samen gekomen voor deze korte dienst ter nagedachtenis aan militairen en ook hun echtgenoten die hier begraven liggen. Wij bidden voor alle genodigden, de burgemeester en haar staf, de kolonel-commandant, de nabestaanden, de ouderen, de werkgroep TPME, die dit hele programma organiseert, in samenwerking met Stichting Maluku Els, de wijkraad, de kerkraad, de vrijwilligers, de gemeenteleden, de inwoners van Els en allen die bijdragen aan deze herdenking, dat u hen zegent. Heer, leid ons allen op onze weg naar de begraafplaats.
het begin tot het einde van deze herdenking overeenkomstig het programma. Wij bidden ook voor de viering van 75 jaar Molukkers in Elst, hier in Nederland, morgen. En voor alle activiteiten die in Elst zullen plaatsvinden, dat alles goed mag verlopen tot eer van uw naam. Als gelovigen hebben wij uw woord nodig om ons te troosten en te versterken. Heilige Geest, verlicht ons met uw kracht, zodat wij uw plan en wil voor ons leven mogen begrijpen. Heer, vergeef ons onze zonden. In de naam van Jezus bidden wij. Amen. Ik nodig Jack en Susie uit om de Bijbel te lezen. Het gedeelte dat we genomen hebben is uit de schriftlezing Genesis 12, versen 1 tot en met 4. Voordat we beginnen, wil ik nog even kort begrijpen. Trouwe Vader, lieve Vader, wij komen tot u. Wees met ons, Heer, dat wij het moment willen nemen om naar uw woord te luisteren, Heer. Heer, open onze harten, open onze woorden, opdat alles wat wij mogen lezen en mogen begrijpen en toepassen in ons leven. Dit vragen wij en willen wij in uw naam. Amen. Eerder had de Heer Abraham de opdracht gegeven: verlaat uw land en uw familie en ga naar het land dat ik u zal wijzen. Dan zal ik u de vader van een groot volk maken. Ik zal u zegenen en uw naam overal beroemd maken. U zult vele anderen tot een zegen zijn. Als iemand u zegent, zal ik hem zegenen. En als iemand u vervloekt, zal ik hem vervloeken. U zult voor alle volken een zegen zijn. Abraham gehoorzaamde de Heer en vertrok met zijn neef Lot. Abraham was toen 75 jaar. Tot zover. Hari ini ketemu kumpul di sini para undangan burgemeester bersama staf, kolonial komandan, orang tua, keluarga yang ditinggalkan, warga masyarakat dan jemaat Els. Ketut tenang seketika dalam ibadah pendek mengawali pengungkapan atau penyingkapan tanda peringatan KNIL militer atau tentara KNIL tahun 1951 oleh gemeente Overbetuwe. Peringatan ini diorganisir oleh kelompok kerja Werkgroep TPNE Tanda Peringatan Maluku Els. Katong boleh berhubungan satu dengan yang lain. Katong bersatu dalam ketong punya kerukunan bersama. Ketong mensukseskan terselenggaranya tanda peringatan Maluku Els ini sebagai tanda kasih karunia Tuhan dan berkat Tuhan para ketong semua. Vandaag zijn we hier bijeen, de genodigden, de burgemeester met haar staf, de kolonel commandant, de nabestaanden, de gemeente en de inwoners van Els. We houden een moment van stilte in een korte dienst ter opening van de onthulling van het gedenkteken van het KNIL militair Koninkrijk Nederlands-Indisch leger uit het jaar 1951. Deze herdenking wordt
diorganisir door de werkgroep TPPE Tanda Peringatan Maluku Els. Wij mogen met elkaar verbonden zijn, verenigd in harmonie, om het slagen van deze herdenkingsbijeenkomst in Maluku Els mogelijk te maken, als teken van Gods genade en zegen voor ons allen. Seperti Abraham, di umurnya yang ke-75 tahun, dia dipanggil keluar dari negerinya, dia dipanggil keluar dari dia punya sanak saudara, dan dia dipanggil keluar dari dia punya rumah bapa ke negeri yang ditunjukkan Tuhan kepadanya. Biar semua di depan dia itu masih belum pasti, tapi dia ikut perintah. Demikian pun Tuhan bersejarah di ketemu bangsa Maluku di tanah Tanda ini. Ketemu orang tua generasi pertama itu, dong keluar tinggalkan semua. Tinggalkan dong tanah tumpah darah. Tinggalkan tempat di mana dong lahir. Tanah yang kaya dengan hasil-hasil bumi, hasil-hasil alam. Dari tanah yang panas ke negara dingin. Dari maksud tinggal sementara dan akhirnya menjadi tinggal menetap, tinggal permanen di tanah ini. Dong datang yang dongkung identitas, dong datang yang dongkung iman, dong datang yang dongkung kultur. Sekarang dong susing aja, dong dikubur di tanah ini. Tapi apa yang dong tanam perketong, serta dong pasang-pasang yang dong tinggalkan perketong anak cucu sekarang ini, mesti katong jaga akan, katong pegang akan apa-apa yang orang tertua generasi pertama itu sudah tanam akan perketong generasi sekarang ini. Zoals Abraham op de leeftijd van 75 jaar werd geroepen om zijn land, zijn familie en het huis van zijn vader te verlaten en te gaan naar het land dat God hem zou wijzen. Oh, al is alles voor hem licht nog onzeker, toch gehoorzaamt hij het bevel. Zo heeft dezelfde God ook een geschiedenis met ons Molukse volk hier in Nederland. Onze ouders van de eerste generatie hebben alles achtergelaten. Hun geboorteland, de plek waar zij vandaan komen en die rijk is aan natuurlijke producten. Van een warm land gingen zij naar een koud land met de bedoeling om tijdelijk te blijven. Maar uiteindelijk
besok 75 tahun orang Maluku di tanah Belanda. Sebuah tonggak sejarah. Umur yang sudah cukup dewasa untuk hidup berdampingan secara damai, bersatu, meskipun katong berbeda-beda. Katong sama-sama membangun masa depan di tanah ini. Beta berterima kasih. Kalau hari ini beta bisa berdiri di depan saudara-saudara, itu adalah karena berkat Tuhan. Itu adalah karena ketemu orang tertua generasi yang pertama datang di tanah ini. Tagal ketemu orang tertua generasi yang pertama itu sampai ketemu semua ada berkumpul saat ini. Ada di tanah ini. Sama seperti Abraham yang dipanggil Tuhan dan yang diberkati untuk menjadi berkat bagi bangsa-bangsa. Begitupun ketemu orang yang percaya, ketemu diberkati untuk menjadi berkat para sesama kita. Dan tanda peringatan ini, dengan adanya tanda peringatan ini, maka sejarah Maluku Els akan selalu diingat, akan selalu dirayakan, dan akan tetap tinggal, tetap hidup dari generasi ke generasi. Biarlah jasa-jasa perjuangan orang tetua ketong itu ketong hargakan, dan akan mau mempersatukan ketong semua yang berbeda-beda ini. Ale rasa, beta rasa, ketong bersyukurlah Pak Tuhan. Wij geloven dat dezelfde God die in het verleden en weg is gegaan met Abraham naar de toekomst, naar een plaats die voor hem nog geheel onbekend was, ook vandaag met ons het Molukse volk in Nederland en weggaat naar de toekomst. Morgen is het 75 jaar dat Molukkers in Elst in Nederland zijn. Een mijlpaal in de geschiedenis. Een leeftijd van volwassenheid om vreedzaam samen te leven, verenigd ondanks verschillen en samen aan de toekomst te bouwen. Ik ben dankbaar dat ik vandaag hier voor u mag staan. Dat is een teken van Gods zegen. Dankzij onze ouders van de eerste generatie mogen wij allen een leven in overvloed ervaren in dit land. Zoals Abraham door God werd geroepen en gezegend om tot zegen te zijn voor de volken. Zo zijn ook wij als gelovigen gezegend om tot zegen te zijn voor onze medemensen. Met deze herdenking zal de geschiedenis van het Molukse volk in Elst altijd worden herinnerd, gevierd en levend gehouden van generatie op generatie. Laten wij hun inzet en strijd waarderen en laten die ons verbinden. Alle rasa, beta rasa. Wat u voelt, voel ik ook. Wees dankbaar. Ik nodig iedereen uit om te gaan staan en we zingen het lied Adelante. Adelante,
ontvang de zegen van de Heer. Tuhan akan menjaga keluar masukmu dari sekarang sampai selama-lamanya. De Heer beschermt u waar u ook gaat. Niet alleen vandaag, maar altijd tot in eeuwigheid. Amen. Neemt u plaats. En het namen Mozes en het team om alvast naar buiten te gaan en graag de burgemeester en haar staf, de kolonel en de kapitein mee te nemen. En ook de Tifa-spelers samen met Charles. En wat een mooie dienst was het, hè? Al was het